Hoi allemaal, welkom bij deze nieuwe video. Vandaag mijn eerste slime video. Gisteren heb ik dus slime gemaakt met mijn vriendin Luna. Met haar heb ik ook een video gemaakt. De Bunchums Challenge, die moet je ook bekijken. En die Bunchums die zaten in mijn haar echt erg gewoon. Ik kreeg ze echt bijna niet uit, maar dus nu ben ik hier een beetje kaal. En ik had het even een dagje laten staan omdat het plakkerig was. En nu wil ik met jullie kijken of hij goed is. Dus ik hoop dat hij goed is. Nou, dus hier ben ik weer. Ja, ik ben niet meer pyjama, want ik heb net gedoucht. Hier is de slime. Hij is paars. Toch? Hij is paars. Ik weet niet of jullie dat zo goed kunnen zien op de camera, maar het staat hem open te maken. Volgens mij is hij hard geworden, want hij is echt gewoon zo klein. En ja, er zitten ook een paar van die bubbels in. Kijk maar. Ik ga heel even naar de wc. Nou, dus ik ben weer terug. En laten we maar... gewoon ja. Nou, dus dit is het slijm zelf. Ik wil eigenlijk gewoon mijn hele gezicht erin proppen, maar ja, dat kan natuurlijk niet. Dus ja, we gaan eens uittesten. Ik weet niet of jullie die dansgeluid hebben gehoord, maar ik dus wel en het is zo lekker. Oké, ik maak het heel even dikker. Misschien kunnen jullie het nu heel misschien wel horen. Nou, we zitten nu heel van de box en het is echt zo lelijk. En ik wil nu kijken wat er gebeurt als ik mijn vingers er lang in hou. Ja, het klopt wel aan het begin, maar dat is logisch, want dan zitten je vingers nog helemaal in het slijm. En ja. Dus weet je wat, laten we eruit halen. Laten we dat slijm eruit halen. Ja, oké, je moet dus blijkbaar met je handen doen. Wow. Nou, ik heb hem nu vast. Hij is paars. Hij lijkt een beetje op Galaxy. Gisteren toen we hem zaten te maken, toen was hij echt Galaxy. En kijk, ik weet niet of je het kan zien, maar er zitten een paar glitters in. Nou, eigenlijk best veel. Blauwe en zilveren. Dus, en ja, nu even kijken of je goed uit kan stretchen. Hij is nu ongeveer bijna 1 meter lang. Ik wil even helemaal naar achteren. Gaat stuk. Nu maar even, hebben jullie het geluid gehoord? Ik ben gewoon verslaafd om dat te doen. Nu gaan we eens ik wil eigenlijk 1 keer proberen om de Bubble Challenge te doen. Hey. Ik eerlijk gezegd niet dat het gaat lukken of zo, maar... Oh, jongens en meisjes, dit is überhaupt toch wel gelukt, want er zit een bubbeltje. Komt bijna op de kleed.
gewoon geweldig. Hij kwam goed tegen de camera aan, hè. Dat crunchy geluid, hè. Kijk, weet je wat je moet doen om ook zo'n crunchy geluid te maken? Dan moet je zo een beetje zo uitstretchen. Het ruikt echt heel lekker. En dan moet je dan moet je dit doen met je vingers. In het slijm. Wacht, ik moet het heel even iets dikker maken. Zo. Oké, en nog heel even een paar keer zo. En dan moet dit zo aan de onderkant liggen. Dan moet je nu knijpen. Dan komt er echt crunchy geluid. Gewoon echt lekker. Het ruikt ook best lekker. Jongens, en gewoon de eerste slijm die is gelukt, hè, bij mij. Echt erg gewoon, hè. Normaal ben ik een slijmperger, maar deze keer niet. Gewoon. Kijk hoe groot het is, keel. Wat groot. I love it. Nou. Ja, dus deze stoppen we weer in het bakje. Zit er weer in. En de deksel, anders droogt hij natuurlijk uit. Zit hij goed dicht? Ja, hij zit goed dicht. Oké. Nou, like alsjeblieft deze video als je van slijm houdt. Of als je zelf slijm hebt. Of houdt van slijm maken. Abonneer zeker weten op het kanaal. En nadat je hebt geabonneerd, druk dan op het belletje wat naast abonneerknop staat. Dan krijg je een melding wanneer ik een nieuwe video upload. Dus ja. En zet ook onder de reacties hoeveel keer het jou is gelukt om slijm te maken. Doei!